collection, and then look, $50,000 was my current high rent. How about this? Story time. I was offered $50,000 today. Let me show you. So I learned about NFTs last week just before I posted this video on my TikTok. Then I followed the world's biggest NFT artist and noticed he was having an NFT drop where his work was going for only a dollar. The website said it sold out, so I didn't think I won anything. But then someone messaged me today on Instagram asking how much I would take for it. And I messaged back saying that I didn't have one, and he said, yes, you do. So I go to check my account, and this is me logging in and me seeing that I actually had one in my collection. And then, look, $50,000 was my current highest offer. This is my jaw hitting the floor. Story talk. Yeah, mensen. Welkom bij Black & Crypto. Wat ik het over wil hebben is NFT, non-fungible tokens. Zoals je ziet, wees ik jullie een filmpje van een dame die voor een euro aan zo'n NFT is gekomen op een of andere manier. Wat ze zojuist uitlegde. En mensen wilden die NFT al gelijk kopen voor 50.000 euro. Zo groot wordt de NFT space. Wat is NFT? NFT is een non-fungible token. En NFT is op dit moment een fase of een hype. Nou, eigenlijk een fase die heel erg in is. Het wordt zelf gepusht door de mainstream mensen. NFT is eigenlijk een certificaat, een digitale certificaat. Dat is wat NFT is. Het is eigenlijk een eigendomsbewijs. Van dat jij dus iets bezit. Dat jij iets hebt gekocht. En jij bent degene die eigenlijk de masters heeft. NFT is niets meer dan een digitale certificaat op een collectible. Om het goed te zeggen. Dus NFT is een digitale certificaat op een collectible. Ja. En er zijn heel veel van die NFT coins in omloop. Nou, zij had het dus eigenlijk over deze coin. Dat is Beep B20. Dat is van Beeple. Ja, in mijn optiek is dit een coin in de NFT space die echt, deze gaat nog wel potten breken. Als dit zo blijft, de NFT game, gaat deze echt potten breken. Dat is mijn verwachting. Ze hebben ook de duurste NFT's verkocht tot nu toe. Ja, echt in de honderden euro's. En ze zijn er niet eens zo super lang. Dus die NFT space gaat nog wel, zij gaan nog wel dik gaan. En er zijn nog meer NFT projecten, zoals Engine Coin. Engine Coin die ging gisteren ook best hard. Nou, die staat nu op 1 euro. Maar gisteren zag ik die ook wel, die ging ook wel hard, de Engine Coin. Die is er al een tijd. Maar NFT is ook heel aantrekkelijk voor artiesten. Dus ben jij een artiest, dan is NFT heel aantrekkelijk voor jou. Ik heb een dame in mijn Discord. Zij kan gruwelijk schilderen. Ze had laatst een Nipsey Hussle. Als zij dus zo een schilderij digitaal op de blockchain zet. Nou, dan kan ik ervan uitgaan. Dan kan je ervan uitgaan dat zij dik geld gaat verdienen daarmee. NFT zijn ook. Hoe moet je het zien, NFT? Je weet, vroeger had je van die kaarten. Gewoon die voetbalkaarten. Of die Dragon Ball Z kaarten. Ja. En dan kon het zijn dat jouw vriend, een mattie van jou, of jij had een unieke kaart. Of eentje die je echt wilde. Bijvoorbeeld je wilde Goku. En dan zei je van, hey, geef mij die Goku. Dan zei hij, nee. Oké, als jij mij dan 2 Piccolo's gaf of zo, weet je. En dan gaf jij hem 2 Piccolo's. En dan kreeg jij een Goku terug. Om maar zo te zeggen. Weet je, en had jij die Goku waar je blij mee was. En zo werkt het in die NFT space. Precies zo. Dus als jij bijvoorbeeld een paar van die, van die unieke kaarten bezit. Is de kans groot. Dat mensen dus die van jou overkopen voor dikke bedragen. Echt 50.000 euro. En de raarste bedragen dat jij denkt voor dit. Voor dit. Weet je. Dus bijvoorbeeld. Dit soort dingen. Dit soort skins en dat soort dingen. Ja, die zijn gewoon hier. Dit soort dingen kan je gewoon echt met NFT gaan verkopen. NFT bijvoorbeeld bij gamers. Kun jij een huis kopen in een game, dan is dat huis echt voor jou in die game. En die kun je ook weer dik gaan verkopen. Dus NFT is eigenlijk een eigendomsbewijs die je bezit. En toevallig heeft Tory Lanez gisteren 3 unieke
songs uitgebracht op een NFT-platform en dat is Bondly. Weet je, Bondly hebben ze ook hoge verwachtingen van Bondly. Weet je, hier heeft Tory Lanez heeft hier een aantal nummers uitgebracht, unieke nummers. En je weet al wat er is. Wie diegene die die nummers bezit, als er iets met Tory Lanez gebeurt, hij stopt of er gebeurt wat anders, wat ergens, dan weet je al hoe duur het gaat zijn of voor hoeveel waarde die songs hebben die Tory Lanez heeft uitgegeven. En als jij die bezit, ja, dan ben je gewoon binnen, man. Dan ben je gewoon binnen. Nou, Bondly heeft heel veel samenwerkingen met artiesten. Ja, Jake Paul, nog een aantal rappers en bekende artiesten die op het Bondly platform zitten of met Bondly verbonden zijn, weet je. En ja, Bondly is een coin waarvan ze verwachten dat die nog wel dik gaat lopen. Maar ja, verwachting, het is maar verwachting. Dus ga niet denken zonder te onderzoeken, nee, zoek het gewoon uit. Maar kijk even wat NFT is voor jou en wat het voor jou kan doen. Want je kan echt, echt dik verdienen, man. Kijk hoe goedkoop die kaarten zijn, hè. 9 euro, 9 euro, 14 euro, 9 euro. En mensen geven voor deze fragmenten zoveel geld uit. Zoveel, kijk hier. 3000, zo uit. Er waren 3000 van die kaarten. 5000, hé. Die dingen, dat... Niet eens 50.000, wauw. Die dingen gaan snel, die dingen gaan snel. En iedereen maakt hier gewoon geld mee. Een vriend van mij, die had laatst, had hij gekocht voor, wat was het, 10 euro zo'n pack. En had hij één kaart, had hij voor 170 verkocht. En als, of één fragment voor 170. Nou, als je die fragment zag, iemand als ik dacht van, ja, is dat het? Kan ik ook een plantje voor je doen en sturen, weet je? Dus ja. Maar ja, 170 euro voor één van die kaarten, moet je nagaan, hè. Eén van die kaarten, van die fragmenten, om maar zo te zeggen. Ja, joh, nee, joh. Hier, mensen betalen hier dik geld voor, dik. Dus deze space is wel een space waarbij je nog geld kan verdienen. Heel dik geld. Maar je moet het maar weten. En daarom maak ik dit soort filmpjes. Om jou te laten zien van, hé, er is meer... dan je werk. Er is gewoon meer waar je geld in kan maken. Ik zit er zelf ook nog niet in dit. Weet je, maar ik ga me wel eventjes... Ik ga wel erin bewegen van oké, wat kan ik ermee doen? Want ik zie dat dit dik gaat. Ja, dus het kan zomaar zijn als crypto misschien ooit zou stoppen of iets. Kan dit zomaar weer de nieuwe hype zijn. NFT's, dit, dat, weet je. Dus daarom ben ik hier en daarom is Black & Crypto Day. Om veel mensen die dus nooit... iets anders zouden doen of nooit in de crypto space zouden komen, die breng ik er wel in. Ja, daarom ben ik er voor jullie. Ik ben ook selectief. Er is echt heel veel vragen naar van, hey yo, kan ik erin? Kan ik erin? Kan je me sturen? Kan je me dit sturen? Nee, ik hou het selectief, weet je. En daarom ben ik er om jullie te informeren, man, over dit soort dingen. En crypto is er echt voor ons, voor ons op dit moment. En wij, als je goed handelt, ook al is alles rood, je leert nu. Hoe meer je ermee bezig bent, hoe meer je leert ervan. Ja. Soms is het alleen maar om geïnformeerd te zijn. Dat is al goed. Ook al handel je niet, maar wees geïnformeerd van, hey, er is meer. Want voor heel veel mensen is er echt een hele andere weg open gegaan. Heel veel mensen zien nu gewoon van, hey, luister dan. Ik kan nu ook gewoon een stuk van de taart krijgen. Weet je? En fouten maken gaan gebeuren. Je gaat verkeerd sturen. Je gaat verkeerde coins kopen. Je gaat... Maar dat is die space. Ja. Dat is die space. Dat doet iedereen. Iedereen. Dat gebeurt bij iedereen. En zo leer je alleen maar. Zo leer je alleen maar. En dat is wat het is. Het is een game. Onthoud dat dit een game is. En als je de game goed speelt... kan deze game je heel veel centen opleveren. Ja. En als je die game fucked up speelt, gaan die centen ook weer loesoe. Maar gaat je vrouw je verlaten of je man gaat je verlaten. Maar in ieder geval, ik breng jullie in die space. En ik geef jullie updates van wat nieuw is. En op dit moment is NFT gewoon een goede tory. En hier kun je gewoon echt, als je winst wil maken, kun je hier echt je winst in maken. Check it out, NFT.